Deze een dikke maan. Ja, ja. Heel verschillend op jurkje. Ja. Maar wel echt mooi. Maar dat is best wel gek. Dit ging ik even niet tussen. Er zijn al wat lelijke koersen. Wat moest u het lezen van? Nou, ik wil even uitlezen. Dit is Eefje. Eefje is een jasper. Dat is haar huid. Jaspers hebben altijd hele dikke manen. Dit is Pierkje. Pierkje is een beert. Beert heeft altijd hele tinnen manen. Maar Beert is ik een jasper. Hoe dan? Dikke maan van Jasper, tinnen maan van Beert. Paken Jasper. Don't know. En hoe kan Richtje dan dikke maan hebben van Beert? Dat is ook een goede vraag. Denk even hin, daar is Richtje. Richtje is ik een beer. Een beerkeer. Duitsen. Richtje. Richtje, het typisch Duitse dier. Van een paken. Kroes. Ja. Hele dikke vlechten. Dus dat is ook weer van die paken. Zeg je dat? En dan weer vlechten. Zullen we nou deze testen? Ja. Dikke maan, hè? Dus ik vond het dikker als uniek. Ja, hè? Of zo uniek ik qua, omdat ze wat ouder werd, dat het dan wat tinner werd. Ken best, dat weet ik eigenlijk net. Ja. Nog ik die hol in beeld. Hoe pit zo slecht. Ja, dat is het weer. Zo, bij dikke maan is het wel misschien wel handig. Hey.
hele. Nou, de elastiekjes-test. Wat bieden we al?